Breekt ook in jouw buffetkast het servies als je je zangkunsten laat horen? Dan is Koor Geen Gehoor uit het Westland echt iets voor jou. En wie zich nu aanmeldt, valt met de neus in de boter. Want het koor is net bezig aan een nieuw nummer. Als de wekelijkse repetitie in Monster begint, wordt eerst de stem gesmeerd en opgewarmd. De koorleden krijgen de tekst van het nieuwe nummer aan dat mooie oude Westland mee naar huis. Dus dat komt er bij de eerste instart meteen goed uit. Het doet me heel veel. Ik ben een Westlander in hart en nieren en daar ben ik heel trots op. En dat mogen we natuurlijk best met z'n allen helemaal uitdragen. Nee, ik kan ook helemaal niet zingen, daarom sta ik hier. Het koor, dat heet wel geen gehoor, maar we zingen de sterren van de hemel. Ik vind het gewoon heel leuk om te zingen, maar ik kan het gewoon echt niet. Dus ik kan hier gewoon zingen, dat vind ik heel leuk. Ja. Als ik hier van het koor vandaan kom, dan ben ik altijd weer een beetje opgeladen. Ik heb energie van iedereen gekregen. We hebben zelfs een optreden gehad in Poeldijk. Daar zaten de oudjes toch al met tranen in hun ogen vanwege de nostalgische invloed die dat lied op ze heeft. Al die hardwerkende mensen, al die dorpen in het Westland, stel mij niemand kan zich beter wensen dan het boer-Westlander te zijn. Koningin Maxima die gaat het World Horti Center openen. En we houden ons meer als aanbevolen om dit mooie Westlandse lied ter horen te brengen bij de opening van het World Horti Center. Ik hoorde net al, dat zei je ook al, van voor de opening van het World Horti Center. Ik heb begrepen dat er weer geld beschikbaar is, dus we zijn beschikbaar.